There is somebody waiting. There is? Yes. Do it. Negen jaar na de aanslagen op het World Trade Center in New York zijn nog nooit eerder vertoonde beelden van de ramp vrijgegeven. Bij de aanslagen op 11 september 2001 kwamen zo'n 3000 mensen om het leven. De beelden tonen onder meer aan onder welke moeilijke omstandigheden de hulpdiensten te werk moesten gaan. Op een van de video's is een verslaggever van de televisiezender ABC te zien. Hij beschrijft hoe mensen uit de brandende toren springen als plotseling de eerste toren instort. This is as close as we can get to the base of the World Trade Center. You can see the firemen assembled here, the police officers, FBI agents. And you can see the two towers. A huge explosion now waiting to bring on all of us. Look at that. Jarenlang lagen de beelden achter slot en grendel bij het National Institute of Standards and Technology, dat onderzoek doet naar het instorten van de gebouwen. Onder druk van het International Center for 9/11 Studies heeft het instituut de beelden via YouTube openbaar gemaakt.